het zo kort. Toen heeft hij zijn hoofd in de kachel gedouwd. Toen heeft hij zijn hoofd in de kachel gedouwd. Hij moest van zijn zouwat nog wat boodschappen doen. Een pak lucifers en een lapje katoen. Een pak lucifers en een lapje katoen. Hij kocht nog wat zout en een flesje azijn. Dat smaakt bij de pudding zo pittig en fijn. Dat smaakt bij de pudding zo pittig en fijn. Hij was nog maar net